Een hele goede joen en welkom bij deze live-uitsturing vanuit Sumar bij RTV NOF in het rand van de Fjouwermaaien-betinking hier in het dorp. We staan hier bij het monument, de Molkbus in Sumar, vlakbij het dorpshuis, de Kamp. Het azen krekt voor achten. De ceremonie beginnen zal. De meeste mensen wienen krekt in de dorpskerken van Sumar voor het eerste deel van het programma. Om kwartier is dat niet krekt uiteenzet. En we zorgen in de verte al de stoet aankomen. Het is een stille tocht van de Oud-Squalle om de Master de Vrierswei. En de groep mensen komt noza in de richting van het monument, de Molkbus. En een van de mensen die er dit hier in het bijzonder bij is de commissaris van de Koning, Arno Brok. En hij zal dadelijk ekje voor bij het monument een toespraak houden. Een grote stoet meesken. Voorop de meesken met de kronsen. Tijdens de betinking hier bij de Molkbus betinken we alle mensen, burgers en militairen die het omkomen binnen tijdens de Tweede Wereldkrieg. Maar ook betinken wij de mensen die in andere oorlogssituaties als vredesoperaties omkomen of vermoorden binnen. Als commissie Fjouwermaaien betinking Sumar mag ik jou uit naam van het bestuur van Dwarsbelang alweer welkom jitten. Het is goed dat jou en Jimme hier binnen
om mij elkaar te bedenken. Mij elkaar staan we dadelijk 2 minuten stil hier bij de melkbus in Samar. Na de 2 minuten stilte speelt de lofstem het Wilhelmus en zongen we de coupletten 1 en 6.
Hoe vaak kennen we meesten 6 jaar, ik viel me correct een nummer. Een gevoel van onaris maar een paar seconden, 10 minuten, om daarna weer oer te gaan naar de duistere bezigheden. Hoe ouders, wie het in 1944 doet Foppe Dupont feestnaam waard troch de Duitsers en opsletten waard in het grauwelige kamp Amersfoort. Je master, liek als alle als hij mij feestenen, de eigen kleen inleveren. Hij waard keelskeerd en kreeg nieuwe kleren die troch oren droegen wien. Nog slimmer. De unieke identiteit waard van elk roeg aangenomen. Zelfs haar namen, haar meest persoonlijke ik. Foppe Dupont en alle oren wien van de bezetter net meer als een noemer in haar systeem. Maar net voor een paar tellen of minuten. Nee, voor levenslang. Dit systeem koe geen namen meer, koe geen meesken meer, koe geen meeslijkers meer. Nummer 13.615 waard dat deelt onder de griepster. Gelukkig kwam in maart 1944 de bevrijding. En hiermee ook de vrijheid om de eigen namen weer te broeken. Op 4 maart 2019 spruts wijlen de heer Foppe Dupont bij dit monument de melkbus over zijn ervarings tijdens de Tweede Wereldkrieg. Wat hij en zoveel oren meesken meemaken hebben tijdens de oorlog is voor de meesten van u net voor te stellen. Wie moeten het meeste tijd hebben van de boeken, films of documentaires? Dupont sluit zijn afspraak hier aan met de krachtige woorden: dit nooit weer. Woorden die bij Elsen in onwijzigheren op indringende wijze binnenkwamen. Dit nooit weer. Dupont joeg u het boodschap mij om de vrijheid betinken te blijven. Elk uur opnieuw. Hier bij de melkbus, of waar dan, ik maar in de provincie of in het land. In 2019 wisten wij nog net hoe de wereld anno 2022 erin lezen zou. 2 jaar van beperkingen door corona en een oorlog zat dichterbij. Laten wij Foppe Dupont zien worden krijft bijzetten. Troch alle slachtoffers van de Tweede Wereldkrieg, maar ook de slachtoffers van Joodendij, te eren met bloemen. Namens het provinciaal bestuur van Friesland zal de eerste kroonslijn worden door de commissaris van de Koning, de heer Brok, te jaren met 2 leerlingen van het Bind. Namens het gemeentelijk bestuur van Tiet Zerkstradiel
zal de tweede kroonslijn worden door de lokale burgemeester mevrouw Hoekstra. Als Sibben van Freek Wijma maakt de familie uitnodigen de tweede kroons te lezen. De vierde kroons zal lijn worden door de organisator van deze bedenking, het bestuur van Dwarsbelang Semar. Dwarpssqualle Het Bient had 24 juli dit monument de Melkbus adopteren. Leerlingen van de squalle zullen de vijfde kroons lezen. Wilst de lofstem het stuk Remembrance Day speelt, is er voor elk van jou die een blom mijn naam had gelegenheid de blom bij het monument te lezen. En wij als commissie zullen jou daarin voorgaan.
zat ik niets al neemde, dorpskwallen het Bient had 24 lien dit monument omermen. En elk keer binnen ze dan ik weer bij, de leerlingen en sommige leraren. Wie mij hartje naar een gedicht schreeuwt toch Elina Vrijburg en Jelte Vlietstra. Voor jou is het niet veilig, voor mij is dat het wel. Jij leeft in angst, ik leef in vreugde. Ik heb mijn rechten, jij bijna geen. Het was allemaal niet eerlijk en dat begrijp ik niet. Iedereen is gelijk, christelijk of niet. Als we allemaal nou eens zouden beseffen dat dat zo belangrijk is. Stel je voor, je moet onderduiken. Dat kan je toch niet inbeelden. Hoe blij je kan zijn met een klein stukje brood en dat wij het weggooien als het op de grond gevallen is. Dit mogen we niet vergeten, wat hen allemaal is aangedaan. Oorlog en vrede, met zin of reden, laf of moed, slecht of goed. Is het moeilijk om te kiezen wat je allemaal kunt verliezen? Hoe denk je dat de anderen zich voelen? Soms zou je willen dat je de tijd terug kon spoelen. Oorlog en vrede, met zin of reden, slecht of goed. Oorlog is slecht, vrede is goed. Denk aan de mensen waar je tegen vecht, geweld en bloed. In december van 2021 lezen wij een lietsberichtje in de kranten. De commissaris van de Koning in Friesland, de heer Brok, wilde mij op 4 mei de provincie in om bilokale bedenkingen onwijzig te wijzen. Want, zo zei de commissaris, er is in de oorlog rondom in Friesland een soort bad. Haast elk dorp of boerskip had wel een monument en een geschiedenis die terugverteld worden moet. En daar wil ik graag deelgenoot van wezen. Wij als commissie hebben direct een uitnodiging naar het provinciehuis gestuurd.
En we bennen dan ik tegenwies dat jou uw uitnodiging ongenam hebben en dat ze maar het tweede plak is met jou de Fjouwe Maaien betinking bijwenje. Ik jou dan ook het woord onder de heer Brok, commissaris van de Koning van Friesland. Achte familie Wijma, ook al master, inwoners van Sumar, jongens en famkes, dank voor de uitnodiging om hier spreken te maaien. Het klopt, één keer in het lustrum, één keer in het 4-4 ben ik in Ljouwert en die oren fjouwe keer had ik bepaald in uw provincie. Vorig jaar de liedste gemeente van uw provincie op Schiermonnikoog en Joert bij Jimme in dit mooie dorp. 2 minuten stilte. Hoe bijzonder en waardevol dat is, hebben we hier correct mooi waar vernomen en deeld. 2 minuten viel in uw duister gejachte gedierd een eeuwigheid. Des te dieper dringen die 120 seconden terug. Op jouw mooie zorg je die 2 minuten voor verbinding. Verbinding tussen us, hier, Moinwar, in Sumar, zoals wij hier binnen in het no. Verbinding het nooit verliezen, maar de slachtoffers die vallen binnen in de Tweede Wereldoorlog en harren nooit bestaan. Verbinding, ik, mijn mensen die nou midden in de oorlog zitten, in de Oekraïne, burgerlijks. Ik heb begrepen dat Joert hier mensen uit de Oekraïne onwijzig binnen. Het is surrealistisch dat er op een nij oorlog is in Europa. Krijgt als wordt de tijd waarom draait. En dat op nog geen dag reden van hier. Het is meer als een strijd tussen Rusland en Oekraïne. Het is een strijd tussen systemen, tussen democratie en autocratie, tussen vrijheid en onderdrukking. En waar eindigt dit? We mogen likwijls net vergeten dat er ook op een soort oren plakken in de wereld sprake is van oorlog, vervolging, onderdrukking en onrecht. Die oorlogen binnen misschien wel minder op televisie, maar het wil net zissen dat ze net bestaan. Het is bitter, constateer je te matten, dat vrijheden ook in Usland onder druk staan. Antidemocratische krachten winnen terrein en tolerantie neemt af. Fascisme, racisme, uitsluiting en discriminatie, het komt voor. Krijgt als intimidatie en geweld om wat je fine of sissen of om waar je binnen. Ik bij us in Friesland. En hoe kan het dat wij net liedje te leren
van het verliezen. De Tweede Wereldoorlog is nog manifest onwijzig. En dit monument, de Molkbus, herinnert eraan. Het is opgericht dan nooit eens om Freek Wijma. En we weten het verhaal, we kennen het verhaal. Wijma wie boer en die mooi om de molkstaking. Hij weigerde molken te leveren aan het fabriek. En toen de bezetter erachter kwam, wat hij voor de eigen van zijn huid op zijn eigen hiem, zonder vorm van proces, deersketten. Dat wie, hoe opmerkelijk, op 4 maaie 1943, op de dag al exact 79 jaar verlien. En 3 zwan binnen hier onwijzig. Ik zijn dochter had ik begrepen. En die had ik Blommendel aan. En Saniers kon ik even met jou praten. Weer een eer om met jou in de kunde te komen. En de oorlog is van jou, jouw totale huishouding en familie, neer Hielendal oer. Dit monument vertelt het verhaal van jouw huid, jouw paken, een gewone inwoner van Sumar. Een moedig man. Hij stier op en weigerde een bevel van de bezetter op te volgen. En hij betelde daarvoor de heegste prijs. En het is wichtig dat het verhaal terugverteld wordt. Het is een verhaal dat ik deze mierskip en je mijn familie in het bijzonder vormen had. Het is ook een onderdeel van het collectieve geheugen van Sumar. En als het net terugverteld wordt, bestaat het net meer. En het is daarom mooi, en dan zocht ik naar de jongens en famkes van de squallen, dat je deze tingstien adopteren en ik onderhouden. En het zochter, ik had inspecteerd, kreeg uit. En daarmee houden je me als nieuwe generatie het verhaal levend. En bloedt het ook onderdeel van het collectieve geheugen. En zo had Els dorp bij u in Friesland of Worskip zijn eigen verhaal. En Friesland telt 316 oorlogsmonumenten, grut of lieds. En Els is van Weerde. De dominee vertelde in Tjerke over het huis van de mierskip. Wij leven in vrijheid en mooie tang bewijzen maar uw huis van de democratie. Vanzelfs bestaat de ideale vooruit net en is Nederland en ik uw inleven Friesland neer Hielendal aan. Laten wij maar welzinnig wezen op uw huis en bewust wezen van uw rijkdom. Wij hebben vrijheid van meningsuiting, vrijheid ook van passen, vrijheid van godsdienst en een onafhankelijk rechtssysteem. En ja, vrijheid is net vanzelfsprekend. Het is een verantwoordelijkheid van jou en van mij om der hoeden mee om te gaan. Wij binnen dat verplichten naar de mensen die in de oorlog het heegste offer bracht ha. Zoals Freek Wijma. Laten wij recht en vrijheid hoedsje, nou en in de toekomst.
Uw dorpsgenoot Witske van der Pol had een tal jaren lien een lied bewerken. Het lied Hoop is kreun troch Henk Pool en stiert op een cd van Amnesty. Witske had het lied doe destijds van dwarsbelang Semar bewerken en omstaveren naar het Friesk. Ze zei vorige week het zeer mij. Ik waard het die na het uitbreken van de oorlog in Oekraïne wekker met de laatste regels van het lied die in mijn gedachten dreunen. Ik lees jou het lied Hoop. Ik hoop dat het joert begint bij dit teken van een man die voor een oor opkwam in zijn allerlaatste zieken voor het nee. Dat ik dat onrechtvaardig vind. Maar ik hoop en ik wil dat het joert begint, dat de vrede wint. Ik hoop dat het joert begint, ondanks die derde in de stad, omdat hij wol onhelpen tocht, wils geen ien de steun hier verwacht. Dat ik dat onrechtvaardig vind. Maar ik hoop en ik wil dat het joert begint, dat de vrede wint. Na 44 zou het neer wer. Daar wie men het oorins. Maar joert de dij hast oeral geweld. Dat ik dat net te leeuwen vind. Maar ik hoop en ik wil dat het joert begint. Dat de vrede wint. Ja, ik hoop en ik wil dat het joert begint. Dat de vrede wint. En binnen wie mij dit gedicht, dit lied, onder de eindkaam van de Fjouwer-Maaien-betinking hier in Semar. Tegen dank aan jou en jimme jere alle jaren voor het komen naar deze betinking. Het is belangrijk dat we het vuur van betinken en vrijheid terugjouwen. Terugjouwen aan het nijteam. Zocht maar om ons heen in de wereld. In Europa. In Nederland. Het is onrustig. Oorlog op verschillende continenten in de wereld. Oorlog in Oekraïne. Geweld. Onderdrukking. Persvrijheid. Vrijheid van meningsuiting. En geen zomaar terug. Het is daarom een goed recht dat wij hier bij elkaar komen kennen. Wat we ik binnen als wat we ik doen. Vrijheid is net vanzelfsprekend. Wij matten dat teruggaan. Uw stank als commissie gaat uit naar alle mensen die op wat voor wijze dan ik maar meewerk hebben om deze betinking. Om deze betinking mogelijk te maken. We nemen geen namen. Els weet zien of haar onderdeel in deze betinking. Zadaliks is een liedzelschap uitnodigen in Dorpshuis de Kamp. En daar zal de commissaris de expositie Oorlog en Bevrijding Semar openen. Deze expositie zou houden worden bij 24 jaar vrijheid. Maar kon om de bekende redenen net teruggaan. De expositie is van morgen af voor elk van jou en jimme vrij te bezieken. Morgen tonen je 4 mei van zo'n tot 9 uur jongs. Vreed 6 mei ik om zo'n uur jongs en zo'n uur of 9 uur jongs. Snij zo'n mei, dan is de expositie te bezieken van 1 uur en 4 uur. En man je 8 mei ik weer van 1 en 5 uur. Van harte welkom in Dorpshuis de Kamp aan de Knilses Witserswei nummer 15 in Semar. Commissaris Brok, local burgemeester Hoekstra, familie Wijma en elk van jou die hier aanwezig is. Tegen dank voor jou en jimme komen naar deze betinking. Recht en vrijheid moeten jou hoedje. En daarom
hopen we elkaar hier in 2023 weer in vrijheid en veiligheid te moetsen. We'll meet again. Ja, wilst er nog even luisteren naar deze muziek van de Lofstem, de muziekvereniging hier uit Sumar. We hebben onder de eindkaam van deze Fjouwermaaien-betinking in Sumar. En ik onder de eind van deze live-uitsturing van RTV NOF. Elke nie een tegentank voor het Sjen en nog een hele noffelijke jongen.